zeggen dat de bijdrage van Umalobi was als het gaat om de muziek, aan de muziek van Suriname? Omalobi heeft veel gedaan. Zal ik je iets vertellen? Maar dit gaat niet over Omalobi, dit gaat over mijzelf. Weet je dat ik voorzanger ben van een van de populairste liederen van Suriname? Je gaat me vertellen welk lied dat is. In 1978 heb ik het gezongen met Bas Mal. Bas Mal was de schrijver. Sumawani katak misani minabi Minabi trobi. Trobi Sumawan, ik ben de eerste voorzanger geweest. van Basman. 1 juli 1978 te Awaradam. Maar akkoord van Poku in Ere Moro. De heren Sumawani katak misani minabi trobi. Akkoord na. De no boom, de ya yo. Dif de tori hogri moro dif mi minabi trobi. Dat na akkoord van Poku dat. Sumawani katak misani minabi trobi. Sumawani katak misani minabi trobi. De no boom, de ya yo. Dif de tori hogri moro dif mi minabi trobi. En waarom schreef hij dat lied? Ik weet het niet, hij was schrijver. Hij voor me was schrijver. Luti, Singapoku. We hebben geoefend. We hebben gespeeld op 1 juli 1978 te Awaradam. Heb ik het gezongen. No, alles maar zingen tenno. Ja. Ten nooit heb ik dat te zingen. Ja. Ja. Maar wat was zijn echte naam? Wie? Van Was Basmal, ja. Maluni. Wat Maluni gedaan heeft in Suriname qua muziek, weten velen niet. Al die opkomende artiesten, allemaal moeten naar Bas. Bogal was ook een van de leerlingen van Basmal. Ja toch? Ja. Boom voor de artiesten, naar Basmal leerling. Hij heeft veel gedaan voor onze muziek. Maluni. We moeten weer even remmen. Oh, ik dacht dat de auto terug was. Oké. Maar ik kom terug op die vraag. Want u Welke zegt, vraag? Umalobi Welke? heeft veel gedaan. Maar Ja. wat is veel volgens u? Voor u, niet volgens, voor u. Wat is veel? In de latere jaren, 80 tot 90 jaren, of voordien, had je een break in de Kaseko. Kaseko bij plek gewoon een goederen. Later in de 80 jaren, Kaseko ik ook bim, Ja. bim, voor de goederen. Ja. Was een creatie van Umalobi. Oké. Was een creatie van Umalobi. Sasi bijna style. Ja. Was een creatie van Umalobi. Zijn boomstrak was mijn woorden. En de bus toen naar dingen ging. Brabant Halle. Naar Boy Rewal kwam. Voor interview me. Actie met Akma. Van Udu Doro naar Holland. Akaseko sawe play. Sana akaseko sawe play. Toen meteen dat akaseko sawe play na strak kaseko. Oké. Strak kaseko. En toen we zijn boom strak. Maar, oké, dus dat zegt u strak kaseko. Waarom zei u dat dan? Waarom zei u strak kaseko? Wat speelden die andere groepen dan? Kijk, akaseko op zich, na één en hetzelfde, maar je creëert bepaalde zaken Ja. in een pokoe. En dat, kijk, die Sasimena style bijvoorbeeld, toch? Je moet arcade doen. Op een gegeven moment, anokaseko e play dat pe moro na een soort awasa. Oké. Na een soort awasa. Maar een ritme tang, lip kaseko. Ja. Maar dan moet je een roffel. Een roffel change. Maar dan zo change bepaalde zaken in een kaseko. Oké. En hoe kwamen jullie erop om die break te brengen? Hoe kwamen jullie erop om die break te brengen? Net wat ik je zei toch? Kijk, als je oefent, dan zijn er creatieve mensen daartussen. Ja. En dan komen mannen met creaties van, look nou, even bij doe die zit toch? Even bij kort op gym, dat je gym bakada. Doe eens ook look. Dan, eenmaal als een beetje een team, dan is er een zelf toch? Doe een look. Ja. Doe saluti taki of doe salanko taki. Ja.
Wat is nou? En als het werkte, dan gingen jullie ermee door. Ja. Dat nieuw. En dat na apoko voor lang go. Mie die bukai maar dat mie in apoko dat hadden. Dat na eerste poko san kon een break. Hoe heet dat lied? Die van Lando van Kaltok. Go to Kitty. Oh, dat is de eerste song Ja. met een break. Oké. Ja, met een break. Ja. Oké. Volk het. Ja, Orlando Vonkel. Ja, ik heb zijn naam Ja. opgeschreven. Ja. En wat is de grootste hit van Umalobi dan die Wakalibi? Is dat de grootste hit van Umalobi? Ja. Ja, die Wakalibi. Wakalibi heeft 7 gouden platen verworven. 7 gouden platen. Ja. Die enkele band in Suriname heeft het gehad. Vraagt u maar aan, amigo. Bel amigo op. 7 gouden platen voor heeft Wakalibi. Ja, belt u amigo op. Maar waar zijn die gouden platen dan? Nou, Ramon Steen als voorzanger en schrijver van dat lied Ja. heeft 1 Oké. opzicht. En de rest was bij de leider. Maar de leider is laatst overleden. Oh, jee. Emil Waterberg, toch? Oké, en dan wat zijn met die platen dan? Ik heb me niet meer, vanaf ik weg ben, heb ik me niet meer bemoeid met de dingen van de groep. Jammer. Ja, Heeft u nog platen van Umalobi? Nee. Ja, nu ben ik op zoek. Als u platen heeft van Umalobi en u wil ze allemaal doneren, u heeft net gehoord waarom u ze allemaal moet doneren. Later. Ja. Of cd's of zo. Nee, die echte platen Oh, wil ik nee. hebben. Ja. Want de muziek is op plaat, zijn op platen Ja, uitgebracht, ja, toch? Ja. ja. Nee, ik